het postje vogelvoer. Hier maken we vogelvoer voor de vogels in de tuin. Om er meer vogels aan te je kunt hier zo zaad met bakvet doen. Daarvoor heb je deze tassen en deze bekers. Er zit bakvet in de tassen en bekers. Wat zeg je? Kijk, ze zijn aan het filmen. Hier zo'n mannetje. Eerst hebben ze dan zo de zak, dat was gewoon een zak. Dan hebben ze daar touwtjes bij gedaan, zodat er een kopje was. En dan hebben ze zo, zoals dit, pindas gereigd. En als benen en armen. En dit is een sjaal van Trotschiers eigenlijk. En dit is, ja. Beweeg iets naar de andere tafel. Dat is een voordeel. Zoals je kunt zien zijn we maar heel veel.